vandaag ben ik hier weer bij Jeffrey thuis. Ja, mijn kamer. En we hadden beloofd dat we een hele speciale aankondiging zouden doen. Namelijk, ik ben zwanger. Nee, dat gelooft sowieso niet. Kom op, bij. Maar het is niet waar. Nee. Wij gaan namelijk samen een... meeting doen! En die gaat gehouden worden op 10 mei in... Utrecht. Om... 1 uur. 1 uur. 10 mei... Oh ja, 12 uur. Oké. Okay. En die meeting wordt gehouden om... 1 uur. Kut, sorry. Maar we gaan dus wel een meeting... Nee! Wij gaan dus wel een meeting doen. En die meeting die wordt gehouden op 10 mei in... Utrecht. Om 11 uur. Zeg ze het zo fout. En... Ik wou zeggen 1 uur. Auw, oh, ze rijdt bij mijn arm. En... 10 mei om 12 uur ja, in Utrecht. Van 12 tot 5 en je bepaalt dan zelf of je mee eet of niet. We spreken af voor de Burger King. Doen we de meeting? De Jeffina meeting. Jeffina meeting. De meeting doen we omdat ik 5000 abonnees heb behaald. En woe, jullie hadden... 5000! Omdat jullie aangaven dat jullie het leuk vonden om een meeting te doen. En... Jeffrey heeft er 1000 behaald. Oeh, 1000! En daarom gaat Jeffrey ook een meeting doen. En daarom hebben we de Jeffine meeting. De Jeffine meeting. 10 mei. Dat deed ze niet wel. Fuck you. Vergeet niet een duimpje omhoog te geven en hieronder te abonneren op Eline. Pilo. En vergeet ook niet te abonneren op deze leukert. En ik kan nu op z'n hoofd klikken. 3, 2, 1. En er staat ook een linkje in de beschrijving als je te lui bent om op z'n hoofd te klikken. Doei doei! ja, wat ik zie als een slap is zeg maar iemand die naar bed gaat met meer jongens dan dat er dagen in het jaar zitten. Dan heb ik ook nog een hoer, dat is voor mij de slimme versie van een slap. Want als je een slap bent, vraag je nou geld.